Nusje. Famous in inventor uur is een jenig paalkokkie uur gaan. Ach, een paalkokkie, ik ken maar haar. Zo. Paalkokkie uur. Ha vis aankomst, hoe ik met je inventor in planet 12. Kaartje voor schön. Misschien ik ga tierig kunnen krijgen. Hulde de nu, vaart je zo. Als je dan kunt planet 12. Gary Savage, Trut, Boomy. Have a cigarette, yuck a racket, Trut. Hij shock of je in een shot aan me. Start, doe het rash. Ga je zien, hè? Schöne, fire! Wees toch vaak aan het bommen zo. Ah! Hoe is het nu? Rash! Cheers, you not get stun love. Bommen. En wie kan je pakken ik een talen? Mis mij schon tuurst meer ik kijk je niet uit zo nu eerst.